Heel RTV Oost was in rep en roer, want er was er een heel druk geweest met een guerrilla-actie om verschillende plaatsnaambordjes toe te zetten in verschillende steden van Overijssel. Wie zit hier met Skitty. Nemeti? Ik doe het eerst hem de Je doet jingle. het best. Ja, dan begint er vanzelf wat te lopen. Een vestje. Dat gebeurt nog één keer zo. En dan is het gewoon. Ja, Skitty. Dat is nog niet echt dat je zegt, rijdt onder dubbeling, zeg maar. Daar kun je uit Hongarije. Dat kun je uit Hongarije, ja. En, maar hoe kun je een Hongaarse jongen, maar je ziet half Hongaars, heb ik begrepen. Ja, mijn pa die komt er vandaan. Hoe paar kun je uit Hongarije en dan is hij hier terecht gekomen en is getrouwd met een Nederlander. En een Hanbargse dame. Ja. En toen ben hij in Hanbarg opgegroeid en daar hij onder andere Pladden hoort. Ja. Van hoe mo? Nee. Nee, juist niet. Juist niet. En van Hoeva natuurlijk ook niet. Nee. Op de school ook niet. Je hoort van Hoeva Sia en Kussenum. Kussenum, Zeepen. dat is alles wat ik in Hongaars weet. Maar ja, mooi. Mooi dat hij dan met een achtergrond toch gang zit voor het Neder-Saxisch. Hoe kom je zo op dat idee om zelf plaatsnaambordjes gewoon fabriceren en die dan integreren in ons opsteeds moet ze een goede zichtbaarheid hebben? Ja, dat is een lang verhaal. Vroeger in Nanbarg hoorde ik vaak ook al wel dat de mensen net wat anders proon als dat ik gewend was. Mm-hmm. Alleen dan niet tegen ons dan, maar onder elkaar. En ja. Ik dwing u natuurlijk nog wat een beetje om een taal te gebruiken die normaal niet spreekt. Dus, ja, het is in wen, maar wie komt er wel? Ja, precies. Ja, en ik was er altijd wel aan blootgesteld. En ja, ik vind taal sowieso wel interessant. Dus ik ben me erin gaan verdiepen. En toen kwam ik erachter dat Neder-Saxisch een erkende spraak is. Dat klopt. En dat wist ik niet. Ja, dus... Op de school heb ze dat ook nooit verteld. Nee, want wat horen die hoe, hè? Nederlands. Ja, en wat zijn ze daar, oude plat? Ja, op de school hebben ze er nooit over gepraat, zeg maar. Dat komt niet eens ter sprake. Nee, helemaal niks. Helemaal niks. En, maar, ja, en toen dacht je van, wat dacht je toen? Lag eens met de lui in de omgeving in gesprek gaan. Ik ging hoe dat vroeger nu was. Waarom de situatie nu zo is als dat die is. Mm-hmm. En ja, die hebben gezegd dat het vroeger op de scholen, dat ze tegen de kinders gezegd hebben dat het niet mocht op scholen. Mm-hmm. Ja, het werd overal, zeg maar. Je ging bij de leu langs, zei je. Je ging bij de leu aan. Hoe heet dat er dan? Is dat gewoon ding-dong, hier ben ik? Annabel, zeg maar, gewoon ding-dong. Ja? En nou, wat zijn ze toen? Over, ik ben met zo'n enquête langs geweest. Ja. En daar hebben ze wat vragen ingevuld over dus, hoe ze wil dat de status van het blad wordt verbeterd. Mm-hmm. En het is me opgevallen dat de meeste veel wilt wel geen dat het blad dezelfde status kreeg als Fries, ook in wetgeving, zeg maar. Ja, oké. Dat verneem je echt heel slim in Hardenberg? Of, in Hardenberg vooral. En hij dat ook boeten Hardenberg gehoord? Of weet je dat niet? Vooral in de kleine dorpjes, zeg maar. Oké, dus... In Hardenberg leeft er nog net iets minder sterk, zeg maar. Ja, iets grotere plaats, hè? Ja. Ja, dat klopt. Ja, wat hij dan nog meer daarin liggen? Beerseveld? Slagharen. Voort. Ja, oké. Bantum. Ja, Bantum. Kijk, nou, daar ben ik wel eens geweest. Maar je bent zelf ook in de Voorde geweest. Je hebt daar een van die broodjes de storen zat. Ja. Hoe ging dat? Dat ging gewoon heel spontaan, eigenlijk. Ja? Hoe deunig? Ik bedacht gewoon op de dag, ik ga hier broodjes toezetten. Ja. Klaar. En die hebt een platen biovaar te schuren trukken. En daar heb je met grote letters de Voort op zat. En toen? Gratis hold bij de praxis. Oké. Uit de vergelijkbak. Ja, Pruttelhold. Heel goed. Ja, mooi. En daar ben je toen met een padden maar ja, hoe heeft de RTVO's log van gekregen dan? Eerst werd het opgepikt door, ik ben zo even de naam vergeten, de toorn in Nanbarg. Mm-hmm. Oh ja, dat lokale krantje. Ja, dat klopt. Ja. En die heeft er toen een artikel
over maakt. En met een enquête erin. Of de lui wilt dat het Neder-Saxisch meer erkenning kreeg in de gemeente Anbarg. 94% was voor. Kijk, nou, dat is een behoorlijke winst. Ja. Heeft dat ook te maken met het publiek? Wat het kreentje les? Of, Dat zou kunnen. ja, Denk ik wel, veel oudere lui vooral. Ja, want dat weet heel veel leuk, niet? Maar je ziet vooral jong, 20 jaar. 20 jaar. En de meeste jonge lui die, nou, net zoals ze zijn op school, wordt er niet over gekeken. Dat leeft helemaal niet onder de jongeren. Leeft het bij u waar? Of, en onder uw klasgenoten en leeftijdsgenoten? Verneem je dat? Of ben je een Andersen wat daarmee bezig is? Als ik de stad in ga in Deventer en als ik met lui ga kuien, praten, en dan dan vraag ik wel eens, kun je plat? En als ze dat kunt, dan gaan we gewoon plat praten met elkaar. En er zit er ook geen druk op, want die andere die kan het dan misschien ook niet perfect. Want die heeft het ook maar half met de kring van zijn ouders. Ja. Dus ja, het leeft waar. Ja, dus, maar ja, ik verneem ook dat het bij u ook wat een flinke zul is, een flinke drempel, hoe je over hem moesten. Ja. En ik kan me voorstellen dat dat met vreemden nog slimmer is. Nog Nou, je wordt achter de kiezen net, dan is het net wat aan, hè? Oh ja, op die wijze, ja. Je woont in Deventer nog. Ja, dat klopt. En, maar hoor je nog van de Deventers dan? Niet echt. En het is van de air, hè? Dus, Ja, onder de jonge lui is het alleen als je het echt vraagt van kun je plat, dan probeert ze het. En dan kunnen ze het ook wel. Maar ze hebben er ook vaak een drempel over. Ja, precies. Zeggen. Ja. Nou ja, en wat stel je dan voor om dat voet te nemen, de drempel voet te nemen? Wat zit er hoe ideeën? Introduceren op het onderwijs. Dat is nummer 1. Ja, zodat kinderen de bekwaamheid in kringt. En dat ze zich kunnen uitdrukken in meerdere spraken. Zowel Nederlands als Neder-Saxisch. Ja. En hoe zie je dat dan voor? Is dat dan een aparte les? Of is dat dan onderwijs in het plaats alle andere onderwerpen? Of hoe... Er bent vullen wijzen waarop je dat aan kunt pakken. Want in Zuid-Frankrijk hebben ze Occitaans. En daar hebben ze immersie. En dat betekent dat eigenlijk zowel dat Occitaans vooral aanwezig is in alle vakken van het onderwijs. Dat alle vakken worden gegeven in het Occitaans. Ja, kijk. Ja. En in Ierland hebben ze dat ook. En daar werkt het beter als alleen maar 1 uur in de week Iers. Want dan krijg je de situatie dat u afstudeert, dan 1, 2 zinnetjes kunt en zich voor de rest niet kunt uitdrukken. Ja. Iers. Ja, dat klopt. Dat is inderdaad iets wat ik ook veel hoor. Ik heb wat met Iers en Ierland. Misschien weet je dat, maar ik probeer Iers te leren, maar dat is echt een vak apart. Ja, dat is moeilijk, hè? Dat is heel moeilijk. En ja, inderdaad, het schijnt zo te zijn dat ik nog naar meer Iers kan als een gemiddelde Ier. Dus, en dat is nog haast niks. Ja, het wordt ons zo opgedrongen. Zie je daar niet bang voor dan? Als het zo op de scholen ingevoerd wordt, zeg maar. Dat het dan zo opgedrongen wordt. Nou, het wel een keuze winnen voor ouders. Dat ze ook kunnen zeggen van wie wil dat niet gaan. Dat je bijvoorbeeld aparte scholen hebt waarop dat wel zo is en op scholen waar ze dat niet hebt. Ik weet inderdaad, in Ierland bepaalde scholen moet dat wel zo is inderdaad. Want is een van mijn vaste uitspraken is altijd ene en ene is in het plaat ook 2. Maar dan kom je direct op een ander vraagstukken. Dan heet over lespakketten en zo. En lesregen die er maakt munten worden. En je steekt de vinger op, je weet wat zeggen. Ja, dat is dus moeilijk, want er bestaat geen standaardplat. Juist. Ja. Dat wordt wel. Hoe moet je dat aanvatten? Ja, hoe moet je dat aanvatten? Hoe denk je dat we dat aan moeten vatten? Nou, je kunt natuurlijk wat voor elke soort plat maken, maar ja, dan ben je gangs tot in de eeuwigheid, zeg maar. Dus, maar als je dan gaat kijken naar het ontwikkelen van standaard, daar is dan weer veel weerstand in. Ja, dat is een moeilijk vraagstuk. Ja, dat klopt. En daar heb je inderdaad ook al wel eens een keer een aflevering over gemaakt, over standaardplat. Kreeg ik inderdaad vrij veel reacties op.
Maar ik zit er ook op zich wel voorstander van. Maar hoe moet dat dan klinken? En moet dat dan... moet dat linken op de familie of op de van nu of van ons beiden? En hoe vullen dan? En wat doen we met onze Duitse nabers? Moeten die ook bij je? Of ja, dat zit allemaal vraagstukken. Hoe je dan tegenaan loopt. Ja, je kunt bijvoorbeeld hoe aan een vaste schrijfwijze hullen, maar dan dat de uitspraken wat vrieling, zeg maar. Oh, Skitty. En waarvoor een schrijfwijze moet dat dan weer? Ja, misschien de niet-Saksische schrijfwijze, I don't know. Kijk, nou, I don't know. Ik weet het ook niet, maar Het is een eerste draad. Het is een eerste draad, inderdaad. Heel goed. Mooi, hoe dat ook weer vastgesteld. Dus je hoort het wordt, het wordt een niet-Saksische schrijfwijze. Ooit nog mooi vinden of niet. Maar daar heb ik ook alweer zat commentaar op gehad. Vooral van de oudere gadden, want die hebt natuurlijk al heel wat meer Jan als dat ze wie beide samen leeuwt. Dat is niet te lezen, dat is Koeterwaals. Dat is Koeterwaals, dat is niet te lezen inderdaad. En het likt er niet op en zo kun je ik niet en zo spreek ik dat niet uit. En wie wil het niet en ja, maar lastig, dat klopt. In het Engels hebben ze precies hetzelfde, dat ze voor wat we zeggen, omschreeuwt het. de groep van tekens. Ja, de klankgrafemen. Dat ze voor één grafeem verschillende soorten uitspraken hebt. Ja, dat klopt. En in de niet-Saksische schrijfwijze heb je dat ook wel, mangs. Mm-hmm. Dus het probleem snap ik persoonlijk niet echt. Je moet er gewoon aan wennen. Ja, dat is het. Iemand inderdaad een dun zo'n appel hebben, dat klopt. En het heeft een wat, zoals ze dat dan zeggen, een stikkere leercurve. Ja. En ja, dat klopt. En dan hebt de meeste hebt er geen belang bij om die meute te doen. En dat geeft meteen aan hoe belangrijk als ze de sprake vindt. Maar ja, ik vind het toch heel bijzonder. Je ziet 20, je ziet half van gaas. Dat moet ik niet blijven zeggen, maar die ziet ook gewoon Nederlander. Want en hoe is er eigenlijk niet heel veel plat. Waarom maak je dat dan toch zo druk over je? Het heeft vooral te maken met... Ja, vroeger werden gewoon zo neerbuigend tegen andere spraken aangekeken in Nederland. Ook tegen het Fries. Je kent vast ook al wel het hele verhaal rond kneppelvreed. Mm-hmm. En Limburg heeft dat ook gehad. Ja, en wat is kneppelvreed? Want heel veel lui weet dat niet. Ja, dat was een moeilijke situatie. Een rechter in Friesland die heeft er een veroordeeld en die mocht zich niet verdedigen in het Fries. Mm-hmm. En toen heeft er een artikel over geschreven dat het eigenlijk niet goed was wat die rechter deed. En Mm-hmm. dat vindt hij belediging. Mm-hmm. En toen de gast die dat geschreven heeft, voor de rechter gedaagd, zeg maar. En toen ontstond er dus een ruilbuiten. Oh ja. En dat ze de zaal niet in mochten. Toen kreeg je houwerieën. Ja. En een kneppelvreed. En volgens mij kneppel is een knuppel en Ja. vreed is vrijdag. Dus knuppelvrijdag. Ze werden door de politie flink in elkaar geslagen, zeg maar. Mm-hmm. Ja, ze kregen een best mal kleppen. Ja. Precies. Ja, en daarmee is de weg vrij gemaakt dat de leugen nadenken van, hé, maar zo moet het ook niet. We moeten eens wat achter dat vrees aan. Want iedereen kan je vrees. Wie kan er ons het beste in uitdrukken? Waarom maken we dat niet officieel? Nou, en I zingt eigenlijk, zoiets moet ook in de platte wereld hebben. Moet elkaar een bek houden? Of, Het voor de ene sprake kan toch ook voor de andere sprake in Nederland. Ja, nou, dat is ook zo. Maar ik denk als ze zich een beetje erop hebben verkeken. Kijk, die Freesken die heeft echt heel lange actie gevoerd. En die heeft een voet stievenhulden. En die hebben gezegd van, wie gaat er met vandaan? En toen moest Nederland, de Nederlandse regering, nou vooruit. Ze meenden dat toch echt. Ze waren bang voor een volksopstand, had ik gehoord. Oké, ja. Nou, dus toen hebben ze maar schoorvoetend gezegd van, nou prima, het gaat duur. Maar toen dachten ze van, ja, maar wie heeft meer van dat soort leur? Dus die moet eronder holen. En het past niet in het plaatje van Nederland. Nederland is één land en wie heeft hier één sprake en dat is Nederlands. En als je heel veel oudere leur hoort, die zingt dat ook nog altijd. Wat is uw gedachte daarbij? Nederlands kan toch neus de andere spraken bestaan. Het ene hoeft het ander niet te verdringen, zeg maar. Ja, nou heel goed. Dat vind ik dus ook. Maar dat is hartstikke mooi, want eigenlijk kan hij nu gewoon de podcast over nemen.
Want je zingt net precies hetzelfde als ik. Ja, je zingt van, misschien wil hier ook een soort van knippelvreed hebben dat je meer de peurte stief holt. Maar hoe kreeg je de leur zover? Nou, ik zeg niet dat we in elkaar geslagen moet worden, maar Ja, precies. wie ze van spreken, het moet gewoon wat meer zichtbaar worden. Want dan beseft de lui zich ook van, de sprake is erkend, er zit wat afspraken aan de bunnen. Mhm. In Nederland holt zich er niet aan. Ja, En precies. als je dat niet doet, dan zitten consequenties aan. Mhm, ja. En maar je zit hier in Riesen. Ja. Heb je toevallig ook die brutjes alle zien van Riesen? Ja. Rijssen, Riesen. En wat vind je daarvan? Ja, mooi hè? Ja, ik denk Blij met. ja, ik zit er ook heel blij met. Maar gaf dat de inspiratie voor uw actie? Of was het toevallig dat dit gebeurde en dat die aan gang waren met die actie? Het was toevallig, ik had er al eerder over nagedacht, zeg maar. Mhm. Maar ik ben pas in mei begonnen met echt die buddies plaatsen, zeg maar. Ja, in mei. Want ik heb op RTV's daar zien, je hebt de 3 geplaatst. Bent er inmiddels aan meer? Of? Ja, in Wieën. Ik er ook in de Dalen zit. Mhm. In de Voort, Ja. in Mijnbarg. Ja, en die 3 dan voor RTV Oost. Alleen in Wieën, dat was wel bijzonder, want ik was dus dat buddy daar aan het zetten. Mhm. En toen kwam de politie voorbij. Oh, en toen? En die waren er niet zo blij met. Oké, nee, je maakt niet zomaar broodjes neerzetten. Nee. En je maakt ook niet de leur offline, zingt ze dan. Ja, ja, ze vinden het niet zo leuk, zeg maar. Oké, Ze dus... denken van, misschien gaat de gemeente Wieën nog aangifte doen. Oh, aha. Dus, maar ja, Oh, toen was je bangen? Toen kreeg je het hem warm? Of, ja, geen rechter gaan met de veroordelen hoor. Nee, dat denk ik ook niet. Nee, Oké, dus je gaat gewoon vandaan. Ja, ik ga Denk gewoon ik. voor dan. En, maar moet je met of moet je het broodje weer metnemen? Of steekt er dan nog? Het Of staat er nog, dus er is Oké. niks met gebeurd. stiekem vinden ze het natuurlijk wel mooi. Ja, dus je zingt op school, maar het moet zichtbaar worden. Heb je nog meer ideeën? Wat voor plannen heb je nog meer? Want die zit wel een beetje rebels, begrijp ik. Ja, dat klopt wel. Ja, je kunt het natuurlijk gewoon bij het gemeentehuis of zo gebruiken. Mhm. Of ja, inderdaad op de buddies, de plaatsnaam buddies. Of andere buddies kun je het ook gewoon gebruiken dus in Nederlands. Wat is er mis met? Ja, eigenlijk zeg je dus van leumen meundig geworden. Meer met de bus te verroet en doe maar niet zo bang, kan je het maar gewoon plat. Ja, precies. Nou, en Niks om u voor te schamen, zeg maar. mhm. Want daar gebeurt nog wel veel. Ja, want je hebt dus een schouwer maakt, zeg maar. Je ziet bij de leur aan de west. Verneem je dat daar ook? Dat leur toch nog wel even, ja, maar het hoofd allemaal niet zo. Of heb je dat ook wel gehoord? Of, maar dat hoor je hier nog wel eens in de omgeving. Het is een beetje 50-50, zeg maar. De Pintelu, die wil heel graag dat het plat een betere status kreeg en dat het op de scholen werd onderwezen. Maar dan ben er ook nog lui die zeggen van ja, maar dan kunnen de kinderen geen goed Nederlands meer. Mhm. Ja, De en, kinderen moeten wel goed Nederlands kunnen. ja, precies. En wat zeg je dan? Ja, maar ze leert sowieso al wat Nederlands op scholen en met de vrienden. Je kunt gewoon plat tegen de kinderen praten, of niet? Mhm. Ja, ik vind inderdaad dit ook een beetje een heel vreemde redenatie. Want als je bang is niet dat door de ene sprake de andere sprake niet goed wordt aangeleerd, dan is het toch ook heel vreemd dat je zowel Engels en Duits en Frans en Spaans en Chinees op de school laat leren. Daar hebben ze ook tegen mijn pa gezegd, van die moet uw kind geen Hongaars leren lezen en schrijven, want daar gaat het door elkaar met het Nederlands. Mhm. Oh, en is dat zo? Nee. Nee, dat ducht me ook niet. Maar Maar mijn je pa is er zit wel dus mee echt... opgehaald met mijn Nederlands leren lezen en schrijven. Dus het heeft me wel wat overgenomen. Oké, dus je hebt ook echt muiten gehad met Nederlands dan? Of, Nee, dat niet. Oké, nee, ja, maar dat hoort niet van Humo. Maar je kunt dus ook vluinig Hongaars, heb ik het goed begrepen. Min of meer. Min of meer. Dat is wel heel lastig. Ik vind dat een heel bijzondere sprake. Maar, Het is Oeraalse sprake. mhm. En ja, ik vind het mooi, want gisteren nou sprak ik er nog een, die was half Kantonees. Dus ik zit er nog wel in die spraak. Maar dat is een heel ander spraaksysteem waar je dus eigenlijk in de kop hebt. Ja, dat klopt. Het Hongaars heeft 18 namen van. Mhm. En dus niet echt voor of niet echt voorzetsels of zo. Nee. Dus naar het huis of naar het huis, Mhm. naar het huis, Mhm. maar dan al haat was. Mhm. En wat is dan wat in dat woord? Haas betekent huis Mhm. en hoos betekent
Daarheen. Ja, daar, Ja, zeg maar. huis heen. Of haasban. In het huis. Oké, dus je hebt een woord, een zelfstandig En- naamwoord, een haas, zeg je. En dan plak je dan wat achter en dat beduidt dan iets anders. Ja, Oké, ja. dus je verbuigt het woord gewoon. Ja, oké. En als ik nou zeg, ik lees een boek, wat is dat dan in het Hongaars? Olvasok egy könyvet. En wat is dan wat in dat zinnetje? Olvasok, dat betekent ik lezen. Mhm. Egy betekent één. Könyvet is boek, maar dan accusatief. Oké, ja, dat moet je ook nog. Maar ja, dat gaat bij jou intuïtief of ben je daar ook over uit nadenken? Het gaat vooral intuïtief. Ja, want die zit er natuurlijk hoe heel helemaal in. Dus Ja, dat is waar. oké, nou ja, en vind je dan plat lastig? Of is het, vind je het lastiger om het van het Nederlands te onderscheiden? Het is lastiger om van Nederlands te onderscheiden. Want omdat het plat niet echt een makkelijke manier heeft om het te leren. Mhm. Er zijn niet zoveel leermiddelen. Moet je eigenlijk gewoon het Nederlands een beetje als basis gebruiken. Mhm. Ja, precies. Want het heeft in principe dezelfde grammatica als het Hollands. Er zit wat eigen dingen in. Nou, dat zeg ik, maar dan is het toch wel lastig inderdaad voor u om dat uit elkaar te houden. Ja, en dan heb je natuurlijk ook nog, je hebt nog een riezende dingen over hoe zitten, dus daar zit je ook nog aan te spelen. En dan denk je ondertussen aan het Hardenbergs, waar je misschien wel erin wilt houden. Of, Wat damned is natuurlijk. en Damsters, ja, precies. Dus maar je ziet eigenlijk een beetje wel een soort van mengelmoes. Ja, En dat zeg ik niet in de verkeerde zin van het woord, maar dat denk ik van, dat is... dus eigenlijk zijn ieder aangewezen persoon om het standaard plat te ontwikkelen. Of in ieder geval het Oost-Nederlands plat. Ja, nou, misschien wel. Hey, heb je ook wel eens contact met andere jonge platsprekers dat je zegt van Ik zit in Discord. Discord? En wat is Discord? Dat is De olle leuze een zeker. programma waar je contact kan hebben met de andere lui die dezelfde interesses hebt. Dus daar kun je bijvoorbeeld onderzoeken, uitwisselen. Mhm. En andere dingen die te maken hebt met plat. Ja, en dus ik weet het toevallig wat Discord is. Ik heb daar volgens mij ook in het verleden redelijk wat in geplaatst. Maar is dat een Discord alleen een vuur Oost-Nederland of is het over het hele platte gebied heen? Deze Discord is voor alle platsprekers, dus ook die van Duitsland. Ja, oké. Dus die spreek je ook dagelijks of regelmatig? Of? Niet dagelijks. Meestal plaats ik er wat in en dan heb ik even een keurig gesprekje. Mhm. Ja, op die Maar manier. dat is op schrift dan? Ja, dat is meestal iets op schrift. Ja, maar dan verneem je dus ook dat het groter is als alleen maar Hardenberg en Riesen en Deventer. Ja, dat klopt. Dus, Er zit ook volle variatie in. ja, precies. En heb je dat ook het drieën, dat je denkt van, het gaat wieter als alleen maar één Hardenbergje, één de voort. Ik denk het wel. Dat je ziet van, je kunt zoveel leren van de andere lui die andere dialecten praat. En zo kun je ook de overeenkomsten benadrukken. En een beetje metnemen als je zoveel aanleren, zeg maar. Mhm. Ja, en verneem je ook dat je dingen overneemt van hoe een Discord? Dat je denkt van, hey, dat vind ik mooi, dat neem ik over. Doe je een beetje aan spraak shoppen, zeg maar. Ja, mag wel. Ja, kijk, en is heb je daar voorbeelden van, waar je dan overneemt? Opwassen, Opwassen, ja, oké. ik denk wel. Opwassen. Snakken, Ja, snakken, dat zijn ze in Duitsland. klopt, ja. Ja, en ja, in Groningen zeggen ze het ook, maar dan beduurt het meer opscheppen, zeg maar, dat je groot spreekt. Oké. Dus dat is een snakker, dat is een grootspreker. Heb je dit idee daar ook vandaan gehaald? Of van die plaatsnaambroodjes? Of wisselen jullie dat soort ideeën uit met elkaar? Of zit daar een bolwerk van lui dit elkaar zit op te jurken? Van kom op jongens, we gaan er wat van maken. Ja, ik heb het zo eigenlijk bedacht. Oké, ja. Ik heb ze nog niet met betrekken, zeg maar. Oké. En zou je dat willen? Zou je denken van, hey, hier moeten we meer met? Ja, als er een actiecomité of zo kan komen, dan dat zou mooi zijn. Mhm. Ja, nee, dat zijn ook internationaal door, zeg maar. Ja. Want dat is misschien ook nog wel een punt wat heel veel lui tegenhoudt. Ja, plat wat hij er nu aan. Hey, ja, daar kun
kun je het dialectje van hier, nou wat heet je nou nou? Maar als je het ziet, zeg maar, hij ziet dat het niet alleen van hier is, maar ook van 20 kilometer verderop, maar ook nog van 200 kilometer verderop. En dat in dat spraakgebied Nederland wat 3 keer in past, dan geeft dat toch iets meer statuur, denk ik. Ja, dat is waar. Hoe denk je dat meer onder de aandacht moet brengen? Met zulke guerrilla-acties natuurlijk, maar en op scholen, je zegt. Zitten er nog andere plekken? Ik denk vooral dat het goed zou zijn om Neder-Saxisch te gebruiken in de regionale omroepen. Oké. Dat het ook wel zou helpen. Aha, Het karakteriseert als een echte sprake. Ja. Dat het ook gebruikt kan worden voor serieuze programma's. Mhm. Zoals Nice of wat dan ook. Kijk, dat is ook iets wat ik heel vaker zeg. Want dat artikel, of dat item, die reportage waar ze van hoe hebben gemaakt, Dat is natuurlijk op Nederlands. dat was gewoon strak in het Nederlands inderdaad. Dus, en hef hoe dat tegenhullen om door ook plat te spreken. Want dat vind ik altijd heel bijzonder. Dat ze zingt van het geluid van de regio te zijn. Maar dat ze bij de dure als selecteert op leur dit zo accentloos mogelijk Nederlands spreekt met een accent van Hilversum. Ja, voor mij is het vooral gewoon nog een drempel geweest om die knop om te zetten. Ja, precies. En dat echt op tv gelijk te doen. Ja, precies. Dus dat hulde eigenlijk tegen. Dat is intrinsieke, eigenlijk ook een soort van indoctrinatie eigenlijk. Ze hebben van tevoren, omdat ze al in het Nederlands hebt aangesproken, hebben ze door met haar aangegeven in mijn Hollands met mij. Terwijl hij, als ik hoe zo hoor, gaat toe prima af. Ja, maar de lui die het op hebt in hem, die kunt zelf ook geen plaat. Nee, dat snap ik. Dat is logisch. Maar daar heeft er ook geen enige zeg van, kan je het maar plat horen? Ja, dat is waar. Ze hebben me wel gevraagd van, kun je het? En ja, ik heb gezegd van, ik kan het wel een beetje. Mm-hmm. Ja, Maar niet de vraag van, kun je het ook op plat doen, zeg maar. Nee, en ik zag het toevallig vandaag weer een filmpje van onze vrienden van. Dit inderdaad een heel item inderdaad weer hadden. Dat ze met een groot bord met daarop een woord en ABC de vertaling daarvan. Weet jij wat dit woord betekent? Nou, en dan staat een paar dom te kijken. En als je er geen context of wat ook bij geeft, dan kan het van alles weer natuurlijk. En daarbij, ze vroegen het in Hollands. Dus ik denk er dan van, lood aanvatten en lood al die oude kanalen van vroeger gewoon vergeten, want die heel lange zat achter de kont aan het dramt. Wie begint gewoon zelf wat. En dat doen we hier op Weltspraken dus. Ja, ik vind het wel een goed initiatief. Maar het ding is ook wel een beetje van, bijvoorbeeld met Omroep Friesland is dat per wet geregeld. Ja, dat klopt. En dat hebben ze voor Neder-Saxisch nog niet gedaan. Nee, maar je zit wel een beetje tegen politieke aan te scoren. Ja, dat klopt. En ik zag er ook aan, want ik heb ook natuurlijk de Google truck. Je zit in de politiek. Ja, ik zit bij de SP. Je zit bij de SP. Nou, de sociale partijen. De Socialistische Partij. Ja, en waarom dacht hij van, ik ga bij de politiek? Zien die een one-issue partij? Of, Nou, ongelijkheid in de samenleving vind ik wel... Dat vind ik gewoon niet kunnen dat er een kleine groep besteedt die het eigenlijk gewoon allemaal in handen heeft. Mm-hmm. Ja, en wie ziet dat? Ja, de mensen met geld. De leur met het cent. Ja. En die heeft geen cent en die denkt van, ik wil cent. Nee, het is vooral van, je hebt van die bedrijven zoals Albert Heijn. Ik werk in de logistiek in Zwolle. En doorheen dat de lui die daar werkt, die verdient kats niks. Mm-hmm. En de lui Boman, 25.000 in een maand of zo. Mm-hmm. Ik weet het zo niet precies, maar dat is wat een me gezegd heeft. Ja. En er zit gewoon zo'n enorm verschil tussen. En hoezo? Want die ene die zoveel verdient, die doet niet 10 keer zo hard werken, zeg maar. Mm-hmm. En de lui die werkt, heeft zelf ook niet echt inspraak in hoe het verdeeld wordt Mm-hmm. onder het bedrijf. Ja. Er wordt wat meer democratie weer. Toen dacht ik van, ik wil daar wat aan doen. En hoe doe je dat? Je gaat Actie voeren. actie voeren. En op wat voor een wijze doe je dat? Ja, als het probleem in de buurt bent, bijvoorbeeld, er is een bedrijf en dat bedrijf doet veel uitstoot
En de lui hebt er last van omdat het of kankerverwekkende stoffen bindt of wat dan ook. Kun je er actie tegen voeren van met de lui die er last van hebt, kun je dan de straat op gaan, door het gemeentehuis van wie wil niet dat dit wieder gaat hier. Of bijvoorbeeld in Hengel heb je een filtratiebedrijf die is nu al begonnen met bouwen, maar ze hebben nog geen vergunning om 700 liter water per jaar uit de grond te halen. Maar ze zijn er wel aan het bouwen. Maar ze ben wel een boom, ja. Dus, en dat strikken hoe tegen de heur in, zeg maar. Ja. Ja, en dan denk je van, ik moet de vaste wegen bewandelen om daar wat aan te doen. Maar je zit niet in Hengel in de politiek, je zit in Hardenberg in de politiek. Of in Deventer. Waar is het inmiddels? Nu is het in Deventer. Nu is het in Deventer, oké. Ja, wat ga je er in Deventer aan doen? Daar hebben ze bijvoorbeeld het burgerweeshuis. Ken je dat? Dat klinkt heel bekend, ja. Ja. Dat is daar organiseert ze wel bijvoorbeeld muziekavonden, dat soort dingen. Alleen nu wil ze het naar de Schouwburg doen. Alleen dat kan gewoon niet door. Dat past niet. Dat past niet bij de aard van het beestje, zeg maar. Dat past niet bij het soort protestachtige dingen waar je weer doen. Of bij het laagdrempelige vileu, zeg maar. Door heeft nu ook al duizenden mensen voor protesteerd. Ook op het plein daar, zeg maar, voor het gemeentehuis. De jonge lui. Alleen de gemeente die luistert niet. Die heeft het al vastgesteld, zeg maar. Ja, het is in de kan en kruiken, het is al besloten, zeg maar. Ja, maar zo je dat ook al vaker. Ja, oké. En helpt hoe platte zaak er nog bij? Dat je daar met kutten bij de leuke aankomt? Ik denk het wel, als het gewoon vrij door de gemeente of zo gebruikt kan worden. Ja, op dit moment is dat wettelijk zo dat je het alleen maar kunt gebruiken in de administratie op lokaal niveau als bewezen kan worden als dat het doelmatiger is om dat te doen. Ja. En dat is een drempel. Als je dat elke keer moet bewijzen, dan ben je tot in de eeuwigheid bezig, zeg maar. Ja, je zegt daar van je moet het gewoon doen, in plaats van altijd maar hoe ene voor hoe ene recht op de moeten komen, zeg maar. Ja. Ja. En de SOND heeft dus ook al een brief gestuurd naar het ministerie van Binnenlandse Zaken. Dat was in 2022. Hebben ze, voor zover ik weet, er nog geen reactie op gehad. Want ik ben ook in contact geweest met Henk Bloemhoff. Die ken je vast ook wel. De bekende naam, ja. En dat is de godvader van de Neder-Saxische talen en letterkunde zo'n beetje. Ja. Ja. En ja, maar dat vind ik wel mooi, want je ziet er vrij druk met en je ziet ook niet bang om aan te pakken. Hoe kun je dat van nou? Misschien een beetje impulsief. Nou, dat weet ik niet. Ik vind het wel mooi, dat heel neurig juist. Ja, dat is juist, er moet wat energie achter zitten, ja. Ja, precies. Misschien inspireer je dan ook andere lui om met aan te vatten, zeg maar. Ja, en dat is zeker waar, want ik verneem ook heel vaak, ik weet niet of je wel eens bij iOS ziet, bij bepaalde dialectounden of dat soort dingen van Orleu, die bij elkaar zit en een mooie oud hebt. Heb je daar wel eens bij geweest of niet? Nee, niet echt. Dat trekt me niet echt aan. Oké, dus je zit niet, het gaat niet om de literaire dingen of de culturele dingen van de sprake, zeg maar meer het omgangsmatige, zeg maar. Vooral emancipatie, daar even mee te maken. Want je hebt dus ook de situatie in Frankrijk dat ze de spraken jarenlang systematisch hebt onderdrukt. Er was verboden om op de scholen Breton te praten, bijvoorbeeld. En in Nederland hebben ze er ook moeilijk over de donen. Ja, klopt. Dat is gewoon zo enorm onrecht wat ze de lui hebben aan het doen. Ja, maar dat wordt altijd een beetje onder het vloerkleden schoon. Van ja, nee, wie moet toch wel goed Hollands kunnen met elkaar. En inderdaad, wat je zingt, dat is... het is zo krom als wat. Ja, ik kunt er niet meer van maken, zeg maar. Ja, nee, goed. Wie zit het helemaal met elkaar eens? Ik kan me nog uit mijn eigen schooltijd herinneren. Ik had merken in de klasse dat echt alleen maar strak Riesens wel opgebracht, zeg maar. Dus dan kon geen Nederlands. En dat is ook altijd een beetje een strikvraag wat ik vaker kreeg van leur uit mijn omgeving, omdat ze weet dat ik er zo druk mee zie.
Ja, maar die zat op school, maar die kon helemaal geen Nederlands. Ja. Maar wat is hoe dan uw antwoord daarop? Daar zit ik wel benieuwd. Nou, als ze hoe dat zullen zeggen van ja, maar ze moeten toch wel Nederlands kunnen. Eén wilde kan plapperen, de ander Nederlands misschien. Of dat ze op de school Nederlands leert. Bij de opvang, dat ze door tweetalig gang gaat. In Ja. Friesland doen ze dat ook en daar werkt het gewoon prima. Ja, goed. MD is het 20, dus dan zie je van 2004, 2003. Ja, ik zie van 1984. Toen was het op de scholen inderdaad nog van, je moet wel goed Nederlands spreken. Ik kan me ook nog inderdaad herinneren dat merken hoe ik het al had. We hadden een spelkwartier. Wie hebt het tegenhouden dat we 3 veren waren. En de juf hier in de terugpinnen. En toen zei de juffrouw, nee, dat is geen terugpinnen. Dat is een wasknijper. Maar voor dat merken, dat was gewoon een terugpinnen. En we bedoelden allebei hetzelfde met. Ja, maar onderwiel heeft dat merken dus direct afgenomen. Zoals ik kuieren, daar klopt niks van. Dat is niet goed en ik zie minderwaardig. Dat is dus dan worden we zo'n enorm minderwaardigheidsgevoel is ontstaan. Ja, precies. Vooral onder de oudere lui. Ja. Tegenwoordig. Ja, absoluut. En inderdaad, het gekke was, ik kan me een verhaal horen van mijn ene vader. Dat is nog verder terug. Dat de schoolmeester inderdaad de wichten, de kinderen, dit platkuien in de klasse gewoon straal negeerden, zeg maar. Daar reageerden helemaal niet op. Dus die werden gewoon negeerd. En zo gauw als ze dus inderdaad in het Hollands begonnen, ja, nou, dan kregen ze aandacht. Maar het gekke was, had mijn vader als klein jeugd dus in Enter, daar weer verderop hier, op het plein kwam en daar loopt de meester. En de meester kon in één keer wat plat. Dat was een hele bijzondere situatie. Maar dat is dus hoe je dus inderdaad met te maken hebt. En dat is die situatie hoe je het nog altijd over hebt. En hoe je nog altijd last van hebt, wat kan ik zeggen. Nou, we kunnen wel denken dat we er nu af voorbij bent, maar het heeft nog altijd ripple-effecten tegenwoordig. Ja, absoluut. Het werkt nog altijd duur. Ja. Dat absoluut. En daar moet je misschien al achteraan. Heb je anders nog ideeën die aan de leu met wilt geven? Gaat er vooral met aan de gang. Ja. Want je hebt het zelf in de hand. Ja, nou dat zeg ik ook altijd. Inderdaad, er is er maar één die doet tegenhult, een meer platte kuien. En dat is je zelf. Heb je anders nog vragen? Of heb je nog ideeën die ik niet de vragen heb en die je wel wilt vertellen? Ja, als je vindt dat plat een betere status met kring, dan kun je er ook gewoon politiek achteraan gewoon. Mhm. Zelf beginnen met acties. Andere lui die hetzelfde denkt. Met die lui gewoon wat beginnen. Contact opnemen. Mhm. En misschien ook een buddy plaatsen of zo. Ja. Of wat anders. Ja, precies. Wie hebt trouwens nog één als leste, want ik denk dat we dus een beetje duur zijn. Hier in Riesen, als je hier aan de gemeentebalie komt, dan mag je plaatkuien. Daar hangt een broodje met Twents, Sallands en Nederlands. En ze doet één dag in het jaar door zijn plattenraad. Dus dan behandelt ze zaken dit gewoon speelt in de Riesenholdense samenleving. En daar doet ze dan in het plat. Zie je dat ook vuur in Deventer of in Hardenberg of hoe dan ook? Nou, in Friesland hebben ze dus dat je beide kan gebruiken. Gewoon free kan gebruiken. Ja. In de provinciale staten. Ja, daar hoor je geen aparte dag voor te hebben. Zeg Nee, maar. kan gewoon. Ja. Nou, en hier blik ook dat het gewoon kan. Dus wat zeg je dan? Doe het gewoon. Doe het gewoon. Hartstikke mooi. Schietie, ik vind het hartstikke mooi dat je helemaal van hoe Deventer hier op aan zit te komen. Ja, dankjewel. Wie spreekt elkaar vast en nog wel eens weer. Ajo.